ZVL. Omroep ZVL. Voor de 7e keer ging woensdagochtend de Scheldeprijs van start in Terneuzen. De wielrenners werden voorgesteld op de markt en vertrokken daarna richting het Vlaamse Schoten. Grote namen doen mee aan het officieuze wereldkampioenschap voor sprinters en allemaal zijn ze klaar voor een mooie dag koersen. Net uit Griekenland terug, het is een dagje thuis geweest en nu weer door naar de Scheldeprijs. En veel zin in om wat moois van te maken. Zeker, we kennen het parcours goed, dit is nu al denk ik de 4e keer dat ik rij. En ondanks dat er niet heel veel wind staat, moet je altijd alert zijn. In Zeeland waait de wind toch altijd wat harder, ook al is er niet echt heel veel wind vandaag. Maar op die smalle banen kan het altijd nog gebeuren, dus het zal sowieso wel stress zijn. En dan gaan we zien of het echt in waaiers gaat breken of we gewoon een koninklijke sprint gaan krijgen. Nou, ik denk dat er een paar absolute toppers zijn die wel sneller zijn en dat ook al dit jaar meerdere keren hebben bewezen. Maar goed, vorig jaar werd ik nog 4e, dus dat is een mooie uitslag. En ik denk dat zoiets er wel weer in zit. Het is altijd wel leuk naar een koers als deze te komen. Sprinterskans in principe, dus dat motiveert. Ja, op zich zou de koers moeten liggen, het is een sprint en ik heb in ieder geval er veel zin in, dus we gaan ervoor. Zeeland staat natuurlijk bekend om de wind en dus is de kans op waaiers groot voor het peloton. Maar gelukkig zijn de meesten daar goed op voorbereid. Ja, mentaal zeker wel. Of het effectief zo gaat zijn, dat moeten we even bekijken. Maar we moeten gewoon klaar zijn om het gevecht aan te gaan. Het zou er wel nerveus door worden. Er staat nog altijd een beetje hier en het is open, dus het blijft gevaarlijk. Het lijkt erop dat er niet heel veel wind staat, maar in Zeeland weet je het nooit. Ja, hier staan we in ieder geval lekker uit de wind als ik het goed heb. Dus dat moeten we echt onderweg gaan uitvinden hoe dat zal zijn. En het zal sowieso iets dan voor alleen het begin zijn. Totdat je richting Essen rijdt, daar wordt het toch iets meer beschut. Dus we gaan het zien. Ja, er staat niet super veel wind, maar van voren koersen en dan proberen onze sprinten zo goed mogelijk af te zetten en mooie resultaten te pakken. En koersen in je eigen land blijft toch altijd nog iets speciaals. Ja, er zijn tegenwoordig maar heel weinig wedstrijden in Nederland. Dus het is wel mooi dat het nog een keer zo is, ja. Ja, het is zoveel koers heb je niet meer in Nederland en het is altijd wel leuk om hier weer, toch weer terug in Nederland te zijn. Ik vind het altijd erg leuk, zoveel koers hebben we niet, dus het is leuk om hier dan zeker in deze strijd te staan. Zeker, het is altijd leuk om mijn eigen land te koersen en zeker nu er steeds minder koersen zijn in Nederland is het heel mooi om toch een stukje over de goede wegen in Nederland te rijden en dan als we België inkomen de slechte wegen weer te pakken. Dat is toch wel leuk. Er zijn niet zoveel koersen voor profs in Nederland. Dus als we dan een keer in Nederland mogen koersen, is het wel mooi altijd. Ik ben nu al een tijd van huis in België voor alle klassiekers. Dus dan voelt toch wel weer eventjes als thuiskomen een ochtendje in Nederland. Al vinden de Belgen het ook wel wat hebben. Ja, het is iets te ver van mijn thuisregio, dus niet heel veel. Maar ik ken de regio wel. Het is wel een gezellig dorpje, dus het is ook wel altijd wel nerveus met de wind. Dus en ook wel wat zeelucht die hier hangt, dus leuk hè. Ja, dat doet je goed. Ja, liever met zonnetje erbij dan regen natuurlijk. Ja. Toen was het tijd voor de start en vertrokken de renners aan een ruim 200 kilometer richting België. De koers werd uiteindelijk voor het 2e jaar op rij gewonnen door de Belg Tim Merlier. ZVL. Omroep ZVL.